Hallo. Hoi. Wij werken graag bij Sibisma. Zo prachtig machtig. Hallo. Maar dit komt nog net op internet, hè? Dit. Ja, dat kan je knippen er wel even in. Dat wordt eruit geknipt. Ja. Dat wordt uitgeknipt, nog? Heel lekker brood bakken. Dat is wel cool, vind ik. Omdat het altijd heel erg lekker is en het roept weer heel lekker. En omdat Hilst er altijd heel goed om denkt wat met al je man wat nemen. Koekoek. Ha. Moet jij even wat zeggen, Ties? Zeg maar wat in dat ding. Lekker brood hoor bij Sibisma. Zo prachtig machtig.